In Overloon vond maandag de derde editie van Voor de Kerk op het plein plaats. Hiermee werd het 6x11 jubileumseizoen van de Huibuken geopend. Het hoogtepunt van de middag was het uitkomen van Hans Teunissen als jubileumprins. Samen met prinses Leontien gaat hij dit jaar voorop in Overloon. Huibuken en Huibukenners! Huibukers en Huibukenners! Al 66 jaar gats op de Huibuk is het altijd lachen, gieren, lallen als we samen carnavallen! Dit is het mooiste wat je mee kunt maken. Prinsen zien in Overloon en dan nog eens een keer de jubileumprins. Dat is het mooiste wat er is. Het mooiste wat er is. Het is een van de hoogtepunten denk ik in ons leven. En ik ga er van vol getuigen van genieten. Vertel eens, hoe voel je je? Ja, heel goed. Super. Ja, superleuk. Ja, echt geweldig. En nu samen op pad? Samen op pad, hè? Ja, superleuk toch? We gaan ervoor. Samen vanaf januari, elk weekend, komen we er vol tegenaan. En dan Ja, knallen we er vol op. Wat zijn de plannen nu met het jubileum de komende tijd? Het jubileumjaar is natuurlijk voor elke kansredding een bijzonder jaar. Half januari, 17, 18 en 9 januari is er hier in Loon op het Schilderterrein hier een groot feest, in een groot tent met een mooi programma op de vrijdag. Zaterdag is het volgens mij de vrienden van de Huibuken Live, 2 podia en verschillende artiesten, verschillende optredens. Dus één groot feest en zondags is er iets van een receptie, maar vooral ook de kinderen sleutel afhalen. En wat is jouw leus, tot slot? De leus is al 66 jaar grats op de Huibuken. Is het altijd lachen, gieren, lallen als wij samen carnavallen. Het feest in Overloon ging op een goed plein nog door tot in de late avond.